Kom je dit jaar naar Wales op vakantie? Dan wil je graag deze plaatsnamen zeker goed kunnen uitspreken. Eryri. Eryri. Maar misschien iets meer op zijn Nederlands. Eryri. Mag ook. Eryri is het nationale park in Noord-Wales. In het Engels wordt het vaak Snowdonia genoemd, maar de officiële naam is Eryri. Eryri. Yr-Wyddfa. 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 Yr-Wyddfa is de hoogste berg in Wales. Yr-Wyddfa. Pala. Pala met een korte A. Pala. Pala. Llanberis. Llanberis. De spreek je uit alsof je een L gaat maken. Laat je tong waar je L uitspreekt. L. En dan blaas je beide kanten van je tong lucht uit. L. Dat is de in Llanberis. Dus als je twee L'en ziet in het Wels, is het nooit een L. Het is altijd Llanberis. Betws y Coed. Betws y Coed. De Griekse ei is een e. Betws y Coed. Betws y Coed. Welke andere plaatsnamen zou je goed willen kunnen uitspreken in het Wels? Laat me weten. Schrijf in de comments onder de video. Wat zou je graag willen weten?